Veel joh gekocht een keer. Heb ze vroeger ook zo'n ding gehad? Nee, vroeger in de zondag. Oh! Maar die waren nog nooit de deur. Nou, dat is echt, als we eens kijken, Ja? als ze die echt, dus de ganse originele, dan moesten ze toch wel, ja, dan kosten ze wel wat. Dan kosten ze wel wat? Ik heb al de posters van dat man nog gekregen. Dus waar ze van vroeger opstonden, welke modellen ze hadden. En toen 800 gulden. Vroeger. Ja. Dus dat is 300 euro. Ja, mag ik het zeggen, 300 euro. Ja, 350 euro zo gaat. Ja. Ja, dan had ze er toen een huurhoop moeten kopen. Had ze doen. Maar ik vind het wel leuk. Maar waarom? Want dit was vroeger, dit was de Nostalgie. Dit was vroeger de nozenbrommer, Ja. hè? Daarom heb ik die speertjes ook erop gezet. Vroeger hadden ze echt de kniepuurtjes eraan hangen, geloof ik. Hè? Ja, niet vossenstaart, maar waarom direct twee? Geen idee. Beter hoe het ziet. Ik weet het, dat weet ik eigenlijk trouwens niet. Hey, maar vroeger in de Zundap gereden, Ja. maar dat was toch wat te muppig? Ja, als je die originele wil kopen, Ja. en echt, ja, dan betaalt ze dat toch wel. En dat is ja, puur voor de fun. Maar waarom hij zich zoiets van, ik gewoon weer brommeren? Wie ouder, wie gekker, hè? Ja, dat denk ik soms ook wel. Mensen boven de 50 kopen toch ook heel druk een motor. Maar ik heb het motorrijbewijs niet. Maar we praten niet van de midlife crisis of zo, nee? Ik vind het goed, ik vind al die dingen, ik heb toen ook heel veel al die dingen. Ik vind dingen van vroeger vind ik altijd leuk. Dat moderne, als het maar geboekt is en al is. Ik heb toen ook zelf een keer een kroegje gebouwd. En dat hangt ook allemaal vol met al de Limburgse, Brabantse spullen. Tegen het plafond en ketels en allemaal alles. Vind ik leuk. En het een gezin? Ja. Vrouw? Ja. Ja? Kinder? Ja, maar die wonen niet meer thuis. Oh. En die vrouw vindt dat soms leuk en soms niet leuk. Wanneer vindt ze het niet leuk? Als het te veel troep gaat weer. Dan ben ik weer ergens geweest. En dan kom ik weer terug en dan ben ik weer onderweg. Als ik die binnenweekjes schreef met een auto ook, dan, als ik wat gek zie, dan sta ik altijd daar en dan ga ik binnen kijken bij die mensen, bij die boerderiekjes, wat ze wel nemen de week en zodat ik wat kopen. En dan blijf je meestal wel in de vingers hangen. Mogen mensen ook bij dicht binnenkijken? Of zussen van boete niks van al de dingetjes en zo? Nee, dat zus ik niet. Ik woon boven op de berg. En voor de voorkant zus ik dat niet, achter in mijn kroegje. Oh, dus dat kroegje, dat is er nog altijd? Ja, dat kroegje, ja, ik noem dat kroeg, dat is gewoon een avond, daar heb ik wat te maken. Ja. En een oud wienvaart neergezet, krukken erin. En de oude keuken erin vroeger daar geworden, heb ik het blaad bewaard. Daar heb ik zelf zo gans een wegentje van gebouwd met een bekje erin, met water erin. Dus als je stappen en met feestjes kunt er een tapje te staan. En dan... Oh, dus ik best wel eens tegen een feestje held. Ja, en ik ben Geert Toes. Ik vind het leuk, mensen Toes ontvangen, vind ik veel leuker dan... ik wil ook geregeld staan nu, hoor. Zal ik daar ook wel een keer terechtkomen. Maar ik vind het leuk met mensen Toes. Dus, en best nou gewoon, nou is het, ja, het is nou een zoterdag en dan ga je ze even lekker toeren. Ja, dat mooi weer is. Pak het ding. Mijn vrouw is met zijn broer naar Den Helder toe vandaag op en neer. Het liever dan ik. Maar als je Peter kent, en ik zeg, nou, ik blijf lekker toe en dan word ik fijn, pak ik mijn bommetje eruit. En dan joetsen we een beetje door Venlo. Wat moet de kant? Volgens mij stonden we in de... Ja, maar dan lopen we even een stukje. Dan kennen die mensen, die kennen dan er langs. Hé, heb je vroeger ook in Venlo op school gezeten? Ja, Martinenschool. De echte Venlose school, hè? De Martinenschool? Dat is Rosarium. Oh, man. Ja, ik ben geboren op de Kwietheuvel. Dat is bij het Nolensplein. Ja. De Kwietheuvel daarboven ben ik geboren. Dat was vroeger, was er een schoonmaker eronder. En vandoor hebben we mijn elders staan, zijn we naar de Boerenstraat gegaan. Ik het misschien al eens bij het Rosarium. En toen, ja, dat was de Martinenschool, dan ging ze naar de Venlose school, hè. Hey, en later noemden ze de Kwietheuvel ook wel de Wietheuvel, hè? Ja, toen was dat volgens mij niet alles. Nee, toen had je nog nooit van de drugsrunnertjes gehuurd en zo. Nee, maar dat zal ook wel meevallen weer. Hey, wat voor een midden in de stad, midden nog in de stad, kent ze niet opgroeien.
Wat is dit voor een jeugd gehad dan? In de stad, fantastisch. Ja? Ik zeg al, jullie mensen zeggen wel eens, als ik het euvel moest doen, deed ik het anders. Ik deed niks anders, ik deed alles precies hetzelfde. Nergens spiet van. Wie was dat opgroeien in de stad? Ja, leuk, fantastisch. Ja? Ja, Kattekwoord doet wel in de stad. Dat is nog die viever, hebben ze er nog liggen door. En vroeger had mijn vader een vievertje gemaakt. En dan gingen we door visjes schoepen. Zo'n nulke umbuigje en een bulkje deeg eraan en dan even de kaan zitten zo. En dan gingen we door dat 4 keer visjes schoepen. De woud hebben ze wel eindelijk betrapt. En toen? Ja, mijn vader wist ervan. Ja. Toen stonden de wouden voor de deur. Toen kregen we op vlekken van mijn vader natuurlijk. Goh, wat heb ze nog een vlek? Ja, dan keek mijn vader uit en zei, wat is het doen? Dan wist ik dat. Maar ja, toen die wouden waren... Toen zei je... Ja jongen, wat moet ik dan zeggen dat ik dat wist? Dat kan ik toch niet zeggen als vader? Dus dan heb ik leuk een iskie gekregen, dat was dat ook weer goed. Nee, ik heb geen in de binnenstad gehoord. Kon ik wel terug naar de binnenstad. Toen ben ik zelf gewoon in de Verkleefstraat. Ja? Dat is ook toch vlak in de buurt, zeg maar. Ja? En van Doorhoed, boven bij de hockeyvelden, zeg maar. Ik dacht dat dit een doorlopend straatje was. Ja, volgens mij ook. Ja. Die mensen zullen wel allemaal hier wonen. Maar dan wil ze dus weer terug naar de binnenstad. Dadelijk wel. Als ik heb altijd gezegd, ik doe woonlijk boer fijn. Ik wil de ruimte toch een beetje hebben, maar als ik een jurk of 10 verder, dan ga ik ook naar de binnenstad doen. Dus Venlo neer en harde nieren? Ja, wat ik nooit doe. Never. Nee, maar dan volgt zich dus de dorpspolitiek in Venlo natuurlijk op. Ja, een beetje. Ja. Ik ben niet zo heel erg politiek onderlaag. Nee, maar ik bedoel, er is nog wel wat genul op dit moment in Venlo over met wethouders die opstappen, fractievoorzitters die... opstappen. Wat is er aan de hand in de stad? Zeg het maar. Dat is een beetje onmin. En ik denk dat de personen gewoon, ja, dan moet politiek best een beetje harder weer. Ook in Venlo. Is het te leef? Vind ik persoonlijk wel. Maar ja, goed, daar mogen andere mensen anders over denken natuurlijk. Wat heeft Venlo nodig op dit moment? Wat zou je Venlo goed Ik denk dat Venlo wel een hele goede burgemeester heeft, dat geloof ik wel. Maar misschien iets, ja, dat zeggen ze in Den Haag ook wel eens, een zakenkabinet. Misschien wat meer echte ondernemers erin, ja. Ik weet ook niet of dat de oplossing is, maar die iets meer binnenstaders, zeg maar. Okay. Ja, ondernemers uit de binnenstad. Oké. Maar ja, goed, dat is Venlo weer. Dat is tegenwoordig groot Venlo, dus het is tegenwoordig niet alleen de binnenstad. Hè. Dat is natuurlijk ook met Blierik Tegelen, neem ze maar allemaal, die Belveld, neem maar allemaal op. Ja. Dus. Wat is een absolute aanwinst van Venlo? Stadhoes. Ja? Vind ik erg mooi. Nu heb ik pas geleden een keer de rondleiding gehad. Vind ik erg mooi. Hebben ze toch ook Venlo toch op een pol op de kaart gezet. De vastelovend? Absoluut. Ja? Absoluut. Vervent vastelovend vierder. Ik ben toen Venlo 650 jaar bestond. Ja? Misschien kent ze ook wel Apollux. Ja? Dat was mijn prins. Ik was adjudant toen met Paul Kuster. Over ondernemers gesproken? Ja. En dat was mijn goede vriend. En ja, toen zijn we in 1993 is dat geweest. Ja. Godsamme. Toen waren we ook nog vrij jong natuurlijk. We waren een vrij jong trio, zeg maar. Dus ja, dan ben je toch, als ze dat theater een keer meemaakt, dan ben je dus wel Venlo neer natuurlijk. Er druimt als kindje in de wegel van natuurlijk. Ja. Om daar een keer door mij te mogen doen in dat gebeuren. Dus ja, carnaval vast vanavond, dus dat heb je echt gevierd. Dat is al bijna 25 jaar geleden. Ja, 24 jaar geleden. Doet je onderling nog Ja. leuke... Ja? Ja. Dat contact is... Dat is constant, Ja? dat is altijd. Dus dat zal ik daar misschien ook wel even zien. Maar één keer per jaar sowieso. Dan gaan we met z'n dreetjes op stap. We hebben in het begin dat heel veel gedaan de vrijdag voor de vastenavond. Dan gingen we met z'n drieën op stap en dan begonnen we bij Atsi Vader nog te praten, Piet Pollux. En dan deden we alle kroegjes op de parade aan. Ja, dat laatste kroegje, dat zat op de knieën natuurlijk. Ja. Maar dan bleven we alleen maar op te praten. Dan deden we alle kroegjes op de parade, deden we aan. Dus je wordt eigenlijk voor de titel Vrienden voor het Leven, maar dat is er nog iets veranderd dan door dat samen, dat jaar... Met de vriendschap? Ja? Is dat Nee. nog hechter geworden? Nee, dus even hecht gebleven, Ja? was toen al hecht. Door het jaar heen is toch misschien andere dingetjes. Door het jaar misschien af en toe iets minder. Vroeger deed je ook samen op de hockeyclub, dus deed je ook samen hockeyen. En we hadden zo'n vriendengroep, dus elkaar ook één keer in de mond.
Trouwens, dus de gist gehockeyd. Ja. Kent zich dan ook de oud-VHC'er, de nou bondscoach is van België? Van Eigenstad geloof ik. Ken je dat? Ja, ken dat? Oh, maar dat kent zich niet? Ja, nee. Een Venloneer die nou hockeybondscoach is van... ken ik niet. Okay. Ja, of ben je meer richting VVV tegenwoordig? Nee, ook niet. Ook niet. Voetbal, daar weet ik dus helemaal niks van. Nee? Nee. Totaal geen voetballer. Als ze mij zeggen, in het Nederlands elftal noem ik 10 spelers op. Ja, Broncos heb ik door de stap mee. Dat heb ik toevallig vanmorgen op die schuur. Ja, dan ben ik klaar. Nee, ik kiet niet. Daar vind ik niks aan. Oh. Tennis vind ik wel leuk, maar nee, ik ben nu in de voetbal gek geweest. EK is wel gevolgd? Hockey? Ja, dat vind ik dan wel leuk met die dames. Dat vind ik dan wel leuk om te kijken. Ja. En dan moet ik liever de dames dan die heren. Ja, dat niet. Maar nu moet ik zeggen, ik ben echt geen voetballer. Dus, maar nu met die damesvoetbal heb ik ook wel 1 of 2 wedstrijdjes. Niet constant, maar met zo'n WhatsApp even 10 minuutjes kijken. Ja. Dus dat, maar nee, voetbal heb ik niks mee. Ik ben blij dat ik op den Brommer onderweg ben. Net, je weet dan iets anders met 4 wielen. Want anders hadden we dich nooit leren kennen op deze manier. Want volgens mij, als ik dich nu 12 minuten een klein beetje inschaat, die helpt wel van gezelligheid. Hè? Ik hou wel van gezelligheid, ja. Net wat ik zei, Tom, heb ik dat kroegje ook toe. Hè? Juist. Maar wie de wind in Jeske wijt, reist zich nooit de stad in. En het kan misschien zo zien dat ze dadelijk ergens op een terrasje zitten. Dat zal zomaar kunnen gebeuren. En het zal ook zomaar kunnen zien dat de bromfietskees neerzetten straks met een takketje in de hoenschoen. Dat kan ook gebeuren. Ja. Sloet ze hem al af dan? Dat sloet ik hem wel af, ja. Dus, maar ik wil nu nog even gaan toeren. Dus, maar halde dich niet langer op. Nee, dat moet ik. Maar ik heb ook zo'n ding dan. Ik heb, of gehad, ik geef dich nog even de hand. Ja. Nee, ik heb hem nog. Dat is van mijn broer geweest. Ja. En het is zuiver dezelfde, ook een MV50. Alleen met een chrome spatbord, ja. Maar verder is hij eigenlijk... Dat heeft er ook nog een met zo'n ijzer kuffer gedaan. Ja, dat is ook zo'n model. Die gereedschapskuffer. Ja, dat is maar die zijn bijna niet meer te vrije man. Nee. En dan betaalt ze nog de hoofdpriester. Ja. Maar die is vroeger van mijn broer geweest, den Brommer. En die schoepde ik wel eens. Als die van mij het niet deed, dan schoepde ik wel eens. En dan reed ik naar het Thomas College, naar school. En dan weer terug, want mijn broer studeerde toen in Leiden. En dan zat ik hem zoveel mogelijk op dezelfde plaats weer terug. Het er nooit wat over gezegd. Nee? Het doet je meer. Heb je stiekem de kilometertaal teruggedraaid? Ja, dat wist ik niet of je dat noteren. Maar ik heb het geweldig. Ik vind het ook leuk.